Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson Supersonic. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Heb je gemerkt dat je Dyson Supersonic geen geluid meer maakt? Dit kan frustrerend zijn, vooral als je afhankelijk bent van je haardroger. Vaak ligt het probleem bij de kabel of de interne componenten die beschadigd zijn geraakt. Als je dit probleem niet op tijd oplost, kan het zelfs leiden tot verdere schade aan je apparaat. Voor deze reparatie heb je een aantal dingen nodig. Zorg ervoor dat je een schroevendraaier hebt, een nieuwe kabel en eventueel wat isolatietape. Begin met het veilig openen van de Dyson Supersonic. Zorg ervoor dat je het apparaat volledig uitschakelt en loskoppelt van het stopcontact. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de achterkant van het apparaat los te draaien. Wees voorzichtig, want je wilt geen andere componenten beschadigen. Zodra je het apparaat hebt geopend, kun je het defecte onderdeel lokaliseren. Meestal is het de kabel die aan de binnenkant is beschadigd. Kijk goed naar de verbindingen en zorg ervoor dat je het juiste onderdeel hebt geïdentificeerd. Om de kabel te vervangen, moet je deze voorzichtig loskoppelen van de andere onderdelen. Zorg ervoor dat je de kracht die je uitoefent goed in de gaten houdt, zodat je geen andere onderdelen beschadigt. Een handige tip is om een foto te maken van de originele opstelling voordat je begint met het verwijderen van de kabel. Dit kan helpen bij het opnieuw aansluiten van de nieuwe kabel. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Na het vervangen van de kabel sluit je alles weer aan en zorg je ervoor dat alles goed vastzit. Draai de schroeven weer vast en sluit het apparaat. Voordat je het weer aanzet, is het een goed idee om een laatste controle te doen. Zorg ervoor dat er geen losse onderdelen zijn en dat alles goed is aangesloten. Vergeet niet om je Dyson Supersonic te testen om te zien of het geluid weer terug is. Om ervoor te zorgen dat dit probleem niet opnieuw voorkomt, is het belangrijk om je apparaat goed te onderhouden. Vermijd het trekken aan de kabel en zorg ervoor dat je geen vocht in het apparaat krijgt. Het regelmatig schoonmaken van de luchtinlaat kan ook helpen om de levensduur van je apparaat te verlengen. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.